Voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. And that one ducky you ready bak. En dan heb je bar vanaf post 1. De par, Golia, nieuw onderbong zonder bong. Desma in awoyo CC, PC, tekomi, bakasi. Den bus, pick-up truck en taxichauffeur. Alle de 1690 toertonnen, tapakade moxie den passagiers. Met dis, na a decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw AG-programma. Tapadek. En dan lek van obeko jere voor oom August. Bolly we bedoel. Amasa op een heer powersteering huis in en amana bestuurskundige taxibedrijf over een mogelijke opkomst zijnende of gaat zal zijnen. Isabi, ja, je weet maar nooit even na tegenwoordig moet nog komen de tijd vervoegdubbel. Isabi toch zo. Taki wari shuffling. Mogelijk de onderweg. Dan meneer August Brady en de Baldwin. Taxibedrijf Taki eigenlijk if you want put was maar in een ministeriële functie. Maar het gaat niet om de jongste en de domste. Isabi toch een jong, dom en broek. Nee. Het gaat eigenlijk om wat moet er gedaan worden in die functie. Isabi toch. Zijn de gestelde target toch. Sorry, im gebreken. Luister, zie, kijk, hoor en verstaan. Koot ik gewoon bijvoorbeeld een aannemer. Toch niet gewoon een aannemer, want besef dat ik de hand langer doen en amran en ik verlopen. Nu had ik ook weer vol. Oké, zo even aardig. Jullie aannemer, tek want to rokken voor kan klaren een project. Dat wil zeggen, je gaat iemand in dienst nemen, ja zuiver, die het werk moet kunnen. Zo, klaren. De schuur jullie door, dat is een tek greet met, dat is een tek want to man, sama schuur, zo. Je leest dat tekening en vol. Naar zeggen voor meneer August Baldwin, dan doordat wang Messi net gestelde targets, nog de eigenlijk die een minister die in een functie moet treden, dan weten we nooit waarom een minister bedankt is, wat hij had moeten doen of wat hij of zij heeft gedaan. Ook toe, want het geval doet zich voor. Usabatori ete voor zich lintje, was er voor een tientje. Luciano, omdat hij start wat woord heb, nanga suma, nanga a directeur, en dan lukulek a directeur. Bij de voor nedepe. En Nothing Development Partij, bedoel, na een nationale devalie, nee. Na NDP, me bedoel, dat zijn met broeiadores, commodores. En in een heer broeiadores staat commodores, dan moest de minister de plaats poetsen, if hij leest aan tekening en volvo. Dus naar zeggen, voor meneer August Baldwin, dat zolang uno stel targets, dat we go bakken in ating. Voor de pamper minister waren het er 139 of waren het er 50 in een staatsgreepperiode. Dat hem gebreken, dat nalik pamper de menkenki. Gereshuffled opnieuw. Every day be reshuffling. Every day they will be reshuffling. Yes, they're reshuffling. Decologisch. Bekijken. Je moet abi respect. Je alla inspect. De janga inspect. Commit na baka hek. Ika abi respect. Je alla inspect. Boy te inspect na plek se you baka dek so. Let te inspect na plek ta se you baka hek. Pe ina kopie. Bedoel ja maar. Kino. Ik denk dat ik een joke wemeki. Ube melde jukba. Tak denk kel mek bus voetjas strafman. Netjes verteld dat hij eigenlijk de politie een bus ter beschikking heeft. Speciaal voor arrestantenvervoer. Nee, speciaal, maar arkino. No, de toesko to confado in wang. Dus eerder ube Jeremiakba in een spraakmakende drugszaak zou gebeuren dat men stolkers ijver. Pede be kon kiesun singwamang zou vermoedelijk. Ik denk achteraf bekijken hoor. Dat kan de aman bij wangi drugs gewoon lift. Ik denk kan de drugs shama je rijdt taxi ai. Ik maak je weer in een groente want if de school to me. Don't take me. Misschien was het even denkatori ruim. Kan de drugs bevrijden de school? Je weet maar nooit. Maar dat de haiki si mooi boy. Kon kies ons sing aman is nanga contraband. Dat drugs die bij ons dirty. De man voor een narcotica. Wacht even.
Je hebt toevallig anti-narcotica naar narcotica. Maar dat is zo aan doen. Maar anyhow, de man meldde een narcotica-brigade voor contact met drugs in ontvangst. Dan vermoedelijk een vromo titori. Taekwondo, waarbij die echte drugs is verwisseld met neppe drugs. Plus een heer verpakking bij verschil. Die man extra verdachte is deze verpakking. Maar tak, no. Dit me bij de wanneer ik strepen. Dit is wel lek type pesco. Even lezen, tekening en volvo. Zou je taxibedrijf. Maar dan was inspect. Ook toe komt Kokolo in een spraakmakende zaak die en voor zijn mogelijke betrokkenheid is hij nu buiten functie gesteld en in afstemming met het Openbaar Ministerie dat een keelmek besvoetja strafman maar tanga inspecteur Valentino Inwang heeft de mij srota sterfalk hanga strepi. Decologisch bekeken. En lek voor bemelde Jukba dat men zou beginnen bij die eerste blok. Ano Jenny from the block, mi denk na Mali from the block, want een blok dat pe voorlopig even op de hot. Dus de Zwartenhovenbrugstraat. Pe usap momenteel tak a verkeerslicht geen stoplicht. A verkeerslicht tapa ook of Keizerstraat. De ete met vakantie, maar in een denkbeeldig blok dat hij tussen Talia, je reep Samister, Tonka, Malon me bedoel, dat je kon Dorothy tapa ukura pepibo, Ben Laden, Going Funisha, Casino, oké, cijfer. Nee, na blok dat die werkzaamheden worden uitgevoerd. Dus terwijl jullie TAD tapa dek in a verkeer, rijpt je oplettend, want de man is bezig met werkzaamheden op de Zwartenhovenbrugstraat. Lees dat tekening en let op zo. Je leest dat tekening en Volvo. Im gebreken dat eigenlijk een asfaltering die haar rechtstreeks motto voor vanaf Talia te komita ook of Tyson dappen. Me bedoelt ten Zwartenhovenbrugstraat einde molenpad. Maar dan nu de man start naar blok 1. Dus over 2 jaar tijd dat Zwartenhovenbrugstraat nog bij mag demoro onder water zaten pater. Bij de minste geringste rekenbuig dat zijn bij de Aquarius Waterman full tank. Maar binnenkort bij Tali is start op en eerst de mij aan de zijkant, daarna aan de onderkant en dan is ze helemaal straks aan de andere kant. Decologisch bekeken. En biggest krekkie kon je nadien. Want het is bijna niet te geloven. Dat kwam man probeert gewoon vet 69. Me bedoel taki. Dit is een beetje ongehoord. Maar pleegmoeder bijna verkracht door pleegzoon. Die arka leeftijd voor pleegzoon. 50 jaar pleegmoeder ghetto 69. Zo. Nee, me bedoel vet 96, 69. I 69 me bedoel. Want die pleegmoeder van 69 jaar lag te slapen toen er plotseling hevig werd geklopt. En, toen er hevig op haar deur werd geklopt. Die deur van die kamer, nou begrijp me verkeerd. Ze deed de deur open en plotseling werd er een laken over haar hoofd gegooid. Maar ja, gelukkig, ze wist wie het was. Het was de pleegzoon. En Amano probeer. En Amalo kunnen last nog een seconde. En gelijk duwa pleegmoeder got tap abedi. Zoek haar sanpuru. Maar pleegmoeder, voor 69. Nou bij de eens na aher en 6 sandisi. Dus heb je barbecue heel luidkeels. Waardoor a verdachte is. Ze hebben wel wip atlas ongevraagd. Coluciano en Loïc Mopo. Zo. Je leest dat tekening en Volvo. Nadat de pleegzoon was nadat hij was weggerend, dan a slachtoffer die kon kieskans voor kiezersrefbaga en ze had een verwonding opgelopen bij haar lip. Ja, haar lip bovenste. Ja, of onderste, even niet meer. Ja, bij haar lip en dat im gebreken taki. Zij werd verwezen voor medische behandeling en bakkerati de haikisi mooi boy. Zonen voor haar mandat. De dienstdoende politie got op adres, maar de tref a pleger, a dader, a 50-jarige pleegzoon. Ze hebben het eigenlijk gewoon in een garage, maar gebreken dat kan wel gewoon mooi op die garage. Je leest dat tekening en Volvo. Top, dek. En dat de milieuinspecteurs de gekoef kafficeert. Dus ze werken nu halve uren, niet 8 maar 4. Zo, niet 8 maal 4. Niet 8 maar 4. Dus heb je toch de man die bijna sit-down actie. Je kan taxibedrijf. Naar zeggen voor meneer Bakker. Een voorstel voor abonditie. Dat is men moe. Denk weer ik voor ze dat timing belt. En ze kunnen niet doorwerken onder deze omstandigheden. Dus dat een taxi willen gelijk correctie hierin. Minister voor Volksgezondheid. En een voel me bedoel, maar Patrick Pengel met taxibedrijf. Doe tak allemaal met alle moeite. Voor kan taxibedrijf gelijk naar de milieuinspecteurs die zien. Voor een leggen de functie. Voor een go in actie. Want no zo, suma olette tapa milieu. If je leest haar tekening en Volvo. Tap.
Padek. In Gaza. En temtak in Gaza dat you like one dekkelis sa evolvo a dekologie. Sabrina tak me bedoel. In een soort Santo dorp. Dan saritori kon gebeuren. Pe een eenjarige peuter. Woensdag komt sa abigifaya. Ja, deze eenjarige peuter is verdronken aan de Karunaweg in het resort Santo dorp, meer bekend als Gaza. Zo. Het levenloos lichaam van het kind is in de vooravond aangetroffen in de goot vlak voor het ouderlijk huis Evilesa tekening en Volvo Sawe taxibedrijf. Zo. We saritori en van deze plaats uit condoleren we de nabestaanden. Jammer. In Baghdad. En temtak in Baghdad. Dat you e Volvo tak me bedoel. In een soort kwata. Dan ook kisaritori. Pe a 51-jarige Dennis Reed. Bekon de betrokken na een aanrijding tapa uku. Fu kwataweg na Kalisharanweg. Dan im gebareken aan beko kies zware letsels per onbode ambulance met zwaailicht en al. Dan man ben kondoro thuis met spoed. En tap 12 oktober dan man komt sa abigifaya als gevolg voor de opgelopen verwondingen in een aanrijding die bekomt sarape tapa uku voor Bagdadstraat naar Kalisharanstraat naar Kwataweg bedoel naar Kalisharanstraat tapa uku. Dan man komt sa abigifaya en daarbij uku abno 68ste verkeersdode van Yarikba. Namens deze alle nabestaanden gecondoleerd. Jammer. En naar zeggen voor meneer Mahenderlijk Yogi, de parlementariër van Saramaka, dan moeten wij goed kijken wat we gaan doen. Het gaat bij deze niet erom dat we gewoon doen wat we willen, maar dat wij doen wat de wet zegt. Want deze VP want zich een dictator. Heeft hij niet gezien wat er met meneer Mugabe is gebeurd? Zo. Je leest tekening en Volvo. Als je op de hoogte bent van de internationale politiek, dan weet je wel wie Robert Mugabe is en wat er met Robert Mugabe is gebeurd. Zo. Denk even aan die film The Last Dictator. Dus bijna Mr. Smithers. En Tim tak Mr. Smithers. Dat jullie dekkelis op tak me bedoel. A VP voor toch. Hij want zich misschien dezelfde bevoegdheden als de PG. Isabi, als je altijd naar een nieuws hebt gekeken. Isabi, je ouders bij Meki Luku. Alleding educatief programma. Dat meestal nooit ibe mis opsporing aan een vermissing. Want je moet weten wie is en wie vermist was. En wie mogelijk een criminele bradischkop was. Zo. En het begon altijd zo. De procureur-generaal verzoekt gelasopsporing aan. Het begon nooit met de VP stuurt de politie. En de politie komt wat voor openbare publiek. Jongens, zij gebeurt in een kwestie, jongens. Naar zeggen voor meneer Mahender Yogi van de Verenigde Herkomers van de VHP. Dat eigenlijk een PC. Nee, bijna elkaar aan PC. Nee, een VP. PDC want zich een dictator in akondere waar hij gewoon misschien met geborde laarzen loopt. Ik weet niet als het kaplaarzen zijn, maar dan lapt hij de wet op zijn laars. Zo. Je leest dat tekening en Volvo. Naar zeggen van de parlementariër, dat is het de grootste vrees dat als de VP met zijn macht begint te werken, dat ik het wel op maffiapraktijken, dan komen we in een Bollywood film. Zo. Je leest dat tekening en Volvo. Tapadek. En vaak, if je volgt de actualiteiten in akondere, dat soms de People FM dat je jere, meneer Osir, lekwaf de man, voor houttransporteurs, anga de man zij beweeg, anga zwaar materieel, TAD, tap, adek, en dat de man bekonde gekoef kafiseerd. Over de laatste boetes, want u ben gebereken, dat mensen ben klagen, baka die toetruk, hebben die toebroekie, kort na elkaar. Ook is een geval daar bij Sarombroekie en het geval van de Jules Albert Weidenbosbrug bij een Spaantank Lolokagron rem bedankt buiten functie gesteld en na 17 wagi bij controleslachtoffer totdat hij er volgens mij koos om dat ding te stoppen in die goot. Isabi toch druk maar sap zou bedoel to tak go stotu. Wel dan nou als stotu giring en gezien de verhoogde boetes dat de truckchauffeurs naar een organisatie in Baka bij de gekoef kafiseerd. Dus in KKF
koophandel en kamer van fabrieken. Anyhow, is dat in een beetje veranderd. Oh, oké, ja, zuiver, die begrijpt me bedoel. Dat is maar hoor one meeting. Ons bij ons lijkt van Anton de Comben taxibedrijf. Als er één ding is dat hij heeft geleerd in den vreemde, dan is het organisatie. Dus de man go organiseer des revi. Voetak boys over een probleem. Ze emit a heersector, want de mij vier den boete in a sakasulu. Ze voelen het in hun zak. Wel, naar zeggen voor den terughouders dissie. Dat ook toe a beleid de debet na de verzakkingen en verzwakkingen tap a wegdek. Gezien het feit dat we bijvoorbeeld een rioleringssysteem voor Zwartenhovenbrugstraat bij den buis onder a passie. Ja, bief tak boom belief nanga den buis. Bijna ik op een heer museum onder Astrati. Alleen maar super oude dingen uit de koloniale tijd. Je brief batori. O luier fuses fort welo biten vast dappen in Ariol. Je brief. In een brief nog. Zo. Dus dat zijn terughouders de van mening. Dat eigenlijk een regering een beleid de ook toe debet naar de slagense apassie en conteki. Doordat apassie er vaak slecht geasfalteerd en vaak langs een net geasfalteerde weg loopt een open riolering. Dus marape na Toetlifo kanaalweg en merk de verzakking o dangerous en gevaarlijk ade. Simpelweg omdat we gotor en wakana see en het is klei te klei safu gaat het uitdijen. Is dat voor je leesatekening en volvo. Zijn we een taxibedrijf. Dus no de. Na een bond voor de terughouders dat je movement toe komen te wanen omdat de nou een pijs aan de voor de boete zei kon no de. De vier na sakasulu in de zak. Je leesatekening en volvo. Tapadek. En je ziet hem vaak met zijn bril. Hij is vaker heel stil, maar nu zegt hij wel iets wat hij wil. Want allemaal pot bombige vraag, baka atorif NII. Het niet intellectueel instituut, nee, het Nationaal Indoctrinatie. Nee, het Nationaal Informatie Instituut. Eigenlijk, toen ze voor meldingen zijn eigenlijk de normale leesatekening en volvo. Maar los daarvan, de normale leesatekening zijn mijn taxibedrijf eigenlijk. Maar ook je inside, want je hebt werkpaarden en sierpaarden, de werkpaarden op de ministeries en de versierde paarden die zogenaamde berichtgeving brengen. Maar dat im geberekend taki. Meneer Riet Noor Mohammed met die bril vaker stil. Stel nu een vraag, tak voor de waarom sommige sentiment moest worden besteed naar een NII. Tak een heergebouw etik in gebruik en me bemelden jukba tanga kusjes. Ja, zo we doen de kusjes ook niet. Mexie bedoel, Mexie is er. Dat is dat hier. Zo, je brief. Zo, je leesatekening en volvo. Wanneer Riet Noor Mohammed met de bril is nu niet meer zo vaak stil. Decologisch bekeken. En je kent ze als de bakker met vele gezichten, maar no den pot wan netter gezicht zo. Dan met baar alle de expediteur Fernandes, de leverancier. Ik zak je voeten van dashboard. En ik pabawagi, oké, zo. Je leesatekening en volvo zou het taxibedrijf. Wel, im gebereken. Tak Fernandes bakkerij tik een nieuw filiaal in gebruik. De maantaxen zijn ready voor de komende 10 jaar. Dus volgens mij de man bespaar. Oh, daarom had die bel in de bal minder sham, no? Nee, mijn actie gewoon kan doen. Besparen. Ja, oké, maar anyway. Leesatekening en volvo. Naar zeggen voor directeur Kurt van Essen. Dan eigenlijk Fernandes de ready voor verbeter in diensten naar een nieuw setup. Heel modern. En ook toe meerdere producten. Dus je zelf bijna naar Kernkampweg. Je direct heel mooi naar boven daar gebouwd. Eenvoudig, nice, maar mooi lust om te zien. Alleen u hoop dat je een bellinebol kon de bakalik van een bellinebol ben zijn moest voeden. Decologisch bekeken. Geef me kans nou. Dan moet sorry taka kang. En je kent die lijn uit die bekende pokoe. Het is een mix van Scrappy en Brian Beilhout. Ja, zuiver dat me bedoel. We precies samen bezingen. Geef me kans. Wel, de kies kans. En ik ben taxibedrijf naar alle de kandidaten voor LBO. Ze hebben in de gelegenheid kies een herkansing. Altijd met tegen de herbak. Eigenlijk bestaat het niet. Want je kan niet zoveel tijd
tijd hebben gehad om die totale leerstof tot je te nemen. Laaien pot iu tonto stampen pot electa wave kras. Je hebt je gebruiken samen taxibedrijf. Dan nu de slechts in een aantal vakken je met qua herkansing. Dat bijna na on kan. Onmogelijk dat je desondanks je op sa. Wat zei gebeurt eigenlijk? Zo, maar in een kwestie is dat minder dan de helft. 37,4% is geslaagd en dat im geberekend dat je morelijk 50% de afgewezen jongens. Ze heeft eigenlijk in het auditie. Dit nasa Marianne Jap Ayu, hoofd voor het bureau LBO, dus lager beroepsonderwijs, en melden dat je eigenlijk desondanks de kies een kans nou morelijk afhoefde nog bij man. Decologisch bekeken. In Little London, daar bekon kies aan decologische informatie dat eigenlijk idee ba. Dat je dat in corona, in kabariken, dat kunnen we 0% zijn moro. Dem doen zijn, dem no kan zijn. Hoor corona baka, wat de hoor corona baka zo. Wat in kabariken, dat elf of me. Als dat tweede milo, ja, als tweede klas van de milo school mee bedoel. Dat tanga nu, en nou een day aan kies riken. De man ne kabariken boem. Als we dat zo doen, Dus die meratori wilde ik het bijna niet geloven. Dan gaat op decologisch onderzoek uit. En dan kon Jeremia tak werkelijk wat tweede klas dat we Mulo weer bedoel. Dan tot en met nu toe nog een berekening noem ik het. En als we tellen hoeveel dagen is het schooljaar al oud. Dan wordt dat al lang ik scoren van aan. Dus agerleki. In corona betere de manpot kaya voer. Nee, omdat kijk, op het platteland heb je gewoon van die ossofoors. Wie heeft ooit toen hij klein was een haan geslacht? Denk aan Tori. Als je van Bagdad bent. Heb je ooit een kip gepijpt? Heb je ooit pepi van een kip? Een vogel. Ja, dat is dat de krabatongo van die kip. Dat gaat er een witte dikke vel weg. Dan kan die kip goed eten, beter eten, sneller vet worden. Zo. Daarvoor heb je die kaya foto's nodig. Want die raskip lijkt een probleem. Maar dat heb je in Coroni volgens mij bij gebrek aan raskippen. Dat je moet abif schakelen aan kaya foto in. Want tot en met nu toe. Dan ben je Jeremia. Dat Nederlands tekenen, Spaans en rekenen. Bij de vakpe leerkracht no bende. Maar no uko Jeremia. Dat je een Hasselbank kon landen. En de Hasselbank volgens mij. Ik ben nog vergis me de Hasselbank naar Coroni. Even me nog vergis me. Kan niet meer vergis me. Zo. Maar dan een Hasselbank. Een leerkracht Hasselbank me bedoel. Kon landen dat we. Maar tot en met nu toe. Nou een berekening in het city center dat we in Little London. Dus geen rekenleerkracht. Je leest dat tekening en Volvo. Tapadek. Zodat die. Hey. You tapu de. Antap zij vlak, we gaan een tap toe doen. Oh ja, maar prima tien, zo. Je leest dat tekening en Volvo. Wel, im gebreken. Tak nu de, zodat die, hey. De strana G.I. Joe me bedoelde man dat we in een groep pakje aantaan zij vlak de bezig etrain. Die want tap toe, zou de tap 17 november aanstaande. En de allemaal de van harte welkom voor de strana G.I. Joe's in actie. Wat er allemaal kan. De verschillende eenheden zullen alles van ze daar tentoonstellen. Kan de Egyptische motivatie, die de jongeren, wat wil je later worden? Je hebt G.I. Joe, wat wil je later worden? Je hebt, ik weet het niet, ik wil gewoon lang zijn. Wat wil jij later worden? We gaan in de politiek altijd geld hebben, zo. Je leest dat tekening en Volvo. Dek. En papa Jacob benakadi je. Halleluja. We my posho akasabasaka mo. Akasabasaka my posho mo. Asho mo. Je kent hem van show mo. Wel kan de do show en do. Want im gebreken. En coöperatie voor wie stranang uma komen te wonen naar een nieuw model. Ja, wie stranang uma, die vrouwen van Suriname, de koningen een project, penono de motiveert zoveel mogelijk bakkers om gebruik te maken van cassavemeel, van geraspte cassave gemaakt. Dus per man bij moxie 100% meel, dat de man kapot nu 60% meel, dat de moxie de rest met cassave. Dus dak saba, a unu egi groente, sak moto uit unu egi Sranang grong wan sranang saba. Aswiti saba ja juist stuk saba. En je libi im abak saba. Je bariken samen taxibedrijf toch zo. Dus dat, no de. Om even den bakkerij. Ik begin met gebruik voor een geraste cassave in een meel. Dus dat is een check resultaat. Kan je tussen naar Bellinebol met verschil. Je leest dat ik in Volvo. Weet je. Ben dat decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap.
Master in Decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, zelf, zegt in je EG-programma. Tapadek.